En dan, voorzitter, heb ik toch nog meer tijd dan ik gedacht had. Dus ik ga nog even de tijd nemen. Ik wil graag afsluiten met iets bijzonders. En ik kijk naar mijn collega's in de Kamer en volgens mij delen een heleboel collega's dat met mij. Er was afgelopen donderdag in de commissie VWS een ronde tafel over het medisch gebruik van psychedelica in de zorg. En de afgelopen 20 jaar zijn er nauwelijks nieuwe behandelingen bijgekomen voor mensen die chronisch depressief zijn of aan PTTS lijden. En de bijeenkomst was met professionals, maar de bijeenkomst was ook met patiënten. En de verhalen hebben op mij ontzettend veel indruk gemaakt. En er worden momenteel veelbelovende resultaten geboekt bij het onderzoek naar het gebruik van psychedelica in de zorg. Maar het lijkt te stokken vanwege het taboe dat op deze middelen heerst. En dat is vooral heel schrijnend voor die groep patiënten in de GGZ die uitbehandeld is en die geen enkele andere uitweg meer ziet dan naar bijvoorbeeld de levenseindekliniek gaan, voor wie deze middelen, psychedelica, een enorme uitweg zouden bieden en wellicht wel een voortgang van hun leven. Nou, we zijn er nog niet helemaal over uit. Het klinkt een beetje onvoorbereid, maar het was donderdag. Het onderwerp heeft zoveel indruk op ons gemaakt. We overwegen een tweetal moties. En ik hoop ook dat we dat kamerbreed kunnen doen om te kijken of we meer onderzoek mogelijk kunnen maken naar dit middel. En of we voor die hele kleine groep, die heel goed af te bakenen is, toch de mogelijkheid kunnen organiseren om voor een andere optie te kiezen dan het zwarte gat waar mensen soms voor kiezen, omdat ze zo ontzettend wanhopig zijn. En dan geef ik zo meteen na al deze interrupties mijn collega mevrouw Sala het woord voor het overige deel. Ik zie veel collega's opstaan aan aanleiding van uw oproep. Allereerst mevrouw Van den Berg, CDA. Voorzitter. Psychedelica is een ander woord toch voor drugs in bepaalde vorm. En ik denk dat mevrouw Paulusma zegt inderdaad, er is natuurlijk een groep patiënten waarvan we zeggen van wat kunnen we nog voor ze doen. Maar daar is ook over afgesproken dat we juist een staatscommissie daarna laten kijken. En ik hoor mevrouw Paulusma geen enkele verwijzing maken naar die staatscommissie. En vindt mevrouw Paulusma toch ook met het CDA niet erg vreemd dat voordat die staatscommissie zijn werk heeft kunnen doen, wij hier als Kamer nu alweer andere richtingen op zouden gaan. Mevrouw Paulusma. Dank en ook voor deze vraag, want de staatscommissie is er natuurlijk niet voor niets. En ik zei net ook, het klinkt een beetje onvoorbereid, dat is het natuurlijk niet. Die ronde tafel is heel stevig voorbereid door ons om ook de juiste mensen aan het woord te laten om het probleem zo inzichtelijk mogelijk te maken. En ik wil helemaal niet de staatscommissie passeren en ik wil ook helemaal niet iets vrijgeven waarvan de meningen wellicht verdeeld zijn in deze Kamer. Maar ik ben wel op zoek, en dat proefde ik donderdag ook bij die ronde tafel, ik ben wel op zoek of we voor die zeer te overziene kleine groep die het zo onbeschrijfelijk zwaar heeft omdat ze uitbehandeld zijn in de GGZ, die geen perspectief meer hebben in het leven, of we voor die groep, en ik ben heel erg nog op zoek naar vorm en ook naar de gezamenlijkheid daarin, maar of we voor die groep iets mogelijk kunnen maken. Dank u wel. Mevrouw Van den Berg. Ja, voorzitter, dat is nou precies waarom we die staatscommissie in het leven hebben geroepen. Want ik deel de enorme pijn die mensen kunnen hebben en dat we daar ook naar moeten kijken. En mevrouw Paulusma die zegt van, ja, ik wil de staatscommissie niet passeren. Nou, wat betreft het CDA vinden wij dit toch wel een affront richting de staatscommissie. Mevrouw Paulusma. Ja, voorzitter, dank u wel. Dat is geenszins de bedoeling. Afgelopen donderdag is er bijvoorbeeld ook gesproken over compassionate use. We hebben in Nederland de mogelijkheid om met een uitzonderingsregel ervoor te zorgen dat middelen die nog niet door allerlei trials zijn wel beschikbaar worden gesteld aan een groep mensen die geen perspectief meer hebben of terminaal zijn of aan het eind van een heleboel andere oplossingen die route al gepasseerd hebben. Wij denken heel erg daaraan, maar ik snap ook wel dat er vragen zijn en ik vind dat we dit zorgvuldig moeten doen. Maar juist in zorgvuldigheid naar deze groep, voor wie dit misschien het allerlaatste perspectief is. Dank u wel. Mevrouw Den Haan van de fractie Den Haan. Dank voorzitter en dank aan mevrouw Paulusma voor het organiseren van de ronde tafelbijeenkomst over psychedelica gebruik in de geestelijke gezondheidszorg. U zoekt naar gezamenlijkheid, die vindt u zeker bij mij. U heeft het over compassionate use, maar overweegt u ook om te kijken naar het programma dat ze in Canada hebben lopen? Mevrouw Paulusma.
Ja, nou kijk ik naar de voorzitter, want dan heb ik wel iets meer nodig van mevrouw Den Haan dan... Want er zijn heel veel programma's in Canada. Mevrouw Den Haan. Er was een arts in Canada die vertelde dat als een arts daar vindt dat een uitbehandelde patiënt in de GGZ deze middelen nodig heeft, dat die dan ook gewoon te krijgen zijn en vergoed worden. Mevrouw Paulusma. Ja, dit gebeurt in Canada, maar ook in Zwitserland en ook in Israël. En ik vind dat we hier in de Nederlandse setting rekening moeten houden met wat we hier met elkaar hebben afgesproken. En welke mogelijkheden bijvoorbeeld ook al het CBG heeft middels dat mandaat rondom compassionate use. Ik ben heel erg zoekende en nou ja, wellicht gaat de motie naar de minister ook wel zijn of hij wil verkennen wat de mogelijkheden zijn binnen het bestellen en de afspraken die we hier in Nederland met elkaar gemaakt hebben.